Le Petit Paris. Nee, we hebben het deze keer niet over IJsendijken, maar over Axel. Want 3/4 van het pand waar Rosette en Hein hun optiekzaak hebben is gereserveerd voor kunst. Niet van henzelf, maar van lokale kunstenaars. Omdat we kunst zelf ook heel erg mooi vinden. We zijn zelf ook creatief. En we gunnen het de mensen in Zeeuws-Vlaanderen om een platform te hebben bij ons. Een paar keer per jaar pakken ze uit met een speciaal kunstweekend. Le Petit Paris. Want Parijs, dat is de stad van de kunst. Ja, we hebben exposanten die deelnemen met een tafel waar ze hun werk op exposeren. Maar we hebben ook exposities op 3 verdiepingen. Dat staat daar weer los van. We zijn begonnen met 2 zaterdagen in het jaar, maar het is helemaal uitgelopen tot wat het nu is. We worden oud. Niet met je nummer, maar op de beat van een hart. Ja, Herman Smies en Patrice Dominique Troost, de Zeeuws-Vlaamse dichter. Ja, die zijn er eigenlijk altijd bij. Vooral kunstenaars uit de buurt krijgen een podium. Ja, allemaal Zeeuws-Vlamingen, maar ook Vlamingen, dus ook Belgen die meedoen. Dus het is een beetje een mix. En we hebben expositie van de fotogroep Filipine en een keramiek expositie op 3 verdiepingen. En dat vult elkaar heel mooi aan.